Nou mensen, goedemorgen weer. Kijk eens, het hangt er weer vol mee voor vandaag. We beginnen wat eerder volgens mij, want er komt best een storm op ons af zometeen. Begonnen met de Mascleta in verband met het slechte weeropkomst. Kijk, de lucht begint hier al grijs te worden. Er is onweeropkomst en regen. En voordat de hele Mascleta nat geregend wordt, dan snap ik wel dat ze hem eerder afschieten natuurlijk. Gelukkig stonden wij daar op tijd, dus we hebben de hele Mascleta mee kunnen pakken natuurlijk. Dan is het altijd maar goed dat je toch altijd op tijd ergens gaat staan, voor het geval als iets eerder afgaat. Wij hadden nog een doosje gevonden met wat knalletjes erin. Dit zijn de
Royo Booms, die lag nog in het appartement, die zijn we helemaal vergeten af te steken. Dus die doen we nu nog even. Een klein kringetje als finale. Oké. Nou. Ja, gaat wel. Lol. Nou, dat waren de Royo Booms. Nou, kijk eens mensen. Slingers. Yes. We zijn trouwens niet in Elche op dit moment. Maar ergens net buiten Valencia. Ik weet niet meer hoe het plekje heet. Het was een lastige naam. Maar we hebben 2 uur gereden om hier te komen. Want we hebben hier zometeen een Mascleta Nocturna. En daarna hebben we nog een Mascleta Nocturna. Hier ongeveer 20 minuutjes van aflopend. Dus 2 avondshows. Lekker hoor. Kijk mensen. Kan je redelijk dichtbij komen. Hangen beste vlinders hier ook. Verder ook nergens hekken te bekennen. Hè? Er hangt hier gewoon een lintje. Die weg hiernaast is gewoon open. Kijk, kom gewoon een auto aanrijden. Het is eigenlijk in Spanje ook een beetje van, ligt eraan hoe druk het is. Want bijvoorbeeld met Las Fallas, daar zijn heel veel toeristen. Dus daar is de afstand vaak wat groter. Er staan hogere hekken. Net zoals met Elche. Dat begint ook al populairder te worden met toeristen. Dus daar hebben ze ook hekken om de Mascletas heen te staan. Maar ga je bijvoorbeeld naar een klein straat Mascleta toe. Of in een gebied wat niet zo bekend is met toeristen. Nou, dan hebben ze bijna geen hekken. En dan hebben ze ook bijna... Hebben ze hele korte afstanden, zoals ik heb wel een aantal jaren terug meegemaakt dat ik 5 meter vanaf een Mascleta stond. Nou, dat was echt dikke chaos, maar dat zie je bijvoorbeeld niet meer zo vaak voorbij komen. Heel af en toe kun je dat nog eens meemaken. Ik ben benieuwd hoe dichtbij we hier kunnen staan vanavond. Maar dat is het leuke als je nog naar Mascletas toe gaat, een beetje buitenuit, wat nog niet bekend is. Kijk, hier is Lintje. En daar hangen ze. Super dichtbij. Kan ik nu staan. Show is ook natuurlijk nog niet bezig. Mooi dit. Om dit te zien zo. En leuke mensen. We hebben hier 1 beveiliger rondlopen. Die staat naast mij. Ik film haar niet. Omdat dat natuurlijk een beetje onfatsoenlijk is. Maar... De beveiliging staat naast mij. Verder staat hier niemand. En we staan super dicht bij die Mascleta. Dit gaat hard. Trouwens, daar. GoPro Danger Cam voor jullie zometeen, jongens. Nu is het helemaal donker, mensen. Nu kun je het gevoel goed zo net zien. Al die Spanjaarden achter mij, die rennen nu allemaal naar achteren toe. En ik blijf hier mooi staan. Thank you.
komen. Daar hebben we vlinders. Hier hebben we allemaal vlinders. Leuk klein salutje. We staan hier ergens anders, namelijk bij een Corda, Borracho Kooi. En ik wist niet dat deze hier was, maar ik ben erachter gekomen via iemand anders. Dus we zijn gelijk na de Mascleta van zo net doorgelopen. En we gaan nu naar een Borracho Kooi, naar de Corda kijken. Nog een klein weetje, er gaat hier zo meteen 510 kilo aan borracho's af.
Nou mensen, en zo ziet de kooi eruit na de tijd. Helemaal bezaaid met al die borrachos. Nou, en dit zijn dus die kistjes waar al die borrachos in zitten. Het is zo'n schuifklepje aan de bovenkant. Schuiven ze hem open, pakken snel een paar borrachos eruit. Gelijk weer dicht. Want er moet natuurlijk geen vuur in komen, want dan gaat hij fikken. Wat dus ook al met een van die kisten gebeurd is. Daar is dus de vlam in gekomen en die staat nu nog steeds te roken. Maar je ziet ook dat de zijkanten helemaal zwart geblakerd is van die borrachos. Ligt overal vol. Zelfs buiten de kooi liggen ze hier op een grondje.